Wie ben jij? Ik ben Carlos, ik ben een edeljongen die meedoet aan een kruistocht. Was het makkelijk om als edel in de kruistocht te vechten? Ja, wel, want ik had best wel goede onderdak. Ik werd in de wat gelegd en had goed te eten. Hoe kun je kinderen bij jullie kruistocht? Hoe halen jullie kinderen bij jullie kruistocht? Die kwamen vanzelf als ze door een stad gingen reizen, omdat ze meestal schuld hadden of iets moesten doen in Jeruzalem. Hoe komen jullie aan eten? Dat krijgen we gewoon van de borgen. Werden jullie wel eens ziek? Ja, heel vaak, maar ik niet. Maar de kinderen wel, maar het is gewoon Gods wil. Wat voor soort mensen waren jullie? De meeste. Wat voor soort mensen waren jullie? Ja, kruisvaarders. Wat was de ergste wat jullie overkwam? Dat er handelsslaven kwamen en dat onze vader, onze priester, ons heeft verraden. Wat gebeurde op het einde met jou? Omdat ik een edel was, had ik wel een beetje een streepje voor, dus ik ging naar Paus Urbanus II en die beschermde me.